Ga ik naar mijn eerste gasten hier op de Gouden Bank. Die is intussen aardig beroemd ontworden voor de meesten thuis, voor de radio in ieder geval. Zit on de rechterkant Sjouke. Sjouke die kennen we intussen, want een tijd verleden wist je mij een hele club artiesten. Team Gotcha. En dat had de kraaien. Vertel het zelf nog even niet een keer, Sjouke. Dat is Team Gotcha Friesland. Helemaal compleet, Willem. Het zit Wat goeie doel, hè? Het zit trouwens best, die bank. Ja, dat is wel lekker, hè? Maar ik wil even zeggen, ja. Ik ben een heel soort artiest, ben je al in sliep vallen trouwens. Dus show uit. En bekende artiesten, hè? Ja, hele van de Dubliners die man die lijken want te pitten, dat zal ik je vertellen. Nou, dat doe ik nog net vanmiddag. Dat moet vannacht maar. Nee, wij zijn bezig met een goed doel. Al maanden. En dat goede doel dat moet uiteindelijk eindigen op 6 juni op de Alpe d'Huez. Ja. Wij gaan fietsen voor de KWF kankerbestrijding om zoveel mogelijk geld in te zamelen. Ja. Je mag een fantastische Jan horen in de harmonie. Dat is heel goed vooral. Volle bak, artiesten als Iris Kroes die trainen erop. En Siep van de Ploeg zegt kijk wat er ook in. Je had toen ook nog een noemer live hier die in de Mickey's in Noorderwind. Maar dat ben je net samen, want je had het mooie shirt hoor trouwens. Ja, dit is eigenlijk een primeur. Ja. Want ik heb begrepen dat ik op televisie ben. Hè? Ja, dat ben ik. Dus ik denk, ik look het shirt aan. Ja. Ik hou het buikje een beetje in, want het is een strak shirt. Sixpack hier. Maar dit is het tenue waar we uiteindelijk die bergen mee opbeginnen. Uw naam zit achter op Team Gotcha Friesland. En ja, dat is een primeur. Ik denk, die doe ik gewoon even om. Ja, dat vind ik hartstikke leuk zelfs. En we hebben gekke primeurs. We hadden meer van Mickey. Lees even het goede doel. Wat gaat voor het kankerfonds? Ja, de Alpe d'Huez, inmiddels kent iedereen het volgens mij wordt een stichting. Die beheren een fonds voor de KWF kankerbestrijding. En nou ja, 4 en 6 juni gaan er 8000 mensen op de fiets die berg in Frankrijk op. En die nemen zo volle mogelijk geld mee. En waaronder het Team Gotcha Friesland. En ja, wij zijn goed erbij. Wij komen dik over de €20.000. En ja, we houden alle acties, evenementen om dat te bewerkstelligen. Dus dat komt helemaal goed. Ja, nou, het actie valt al even, want naast me aan de andere kant zit Marijke van Beauty Salon Marijke uit Hurregrip. Hoi. Hoi. Wat doet ik mee in deze actie, hè? Dat klopt, ja. Je moet wat organiseren, jong. Vertel. Dat klopt. Ik zat vanochtend al heel vroeg bij de kapper met mijn team. Okay. En vanavond gaan wij een beautyavond organiseren voor het goede doel. Ja, de opbrengst keert dus helemaal daarheen. Ja, helemaal compleet naar Team Gotcha Friesland. Ja, wat gaan je precies doen, jong? Wat gaan wij vanavond doen? We gaan onder andere een modeshow verzorgen. Door buitenzaak Joan, Livera en Ines. Ja. En daarbij treden artiesten op Siep van de Ploeg, Iris Kroes en Madeira. Oké. Dus die komen al die hebben. Is dat in de beauty salon zelf of hebben we een oorlog locatie? Dat is de locatie achter onze salon in een luxe feesttent. Oké. Ja, dat is een groot feest dus. Dat klopt, ja. Met meer dan 400 mensen is het event compleet uitverkocht vanavond. Oh, het is al uitverkocht? Het is al helemaal uitverkocht. Oh, dus dat mensen er helemaal willen forget it dus. Ja, we maken voor jou uiteraard een uitzondering. Dus ja, ik ken wel een opknapbeurt. Ja, dank je, Sjouke. Maar voor de rest is het inderdaad uitverkocht. Ja. Nog even wat je moet wagen. Wat mensen komen daar, die willen, ja, die net alleen die optredens. Maar doe je mee naar wat? Kun je daar een maskertje doen of zo? Ja, klopt. Okay. We hebben een aantal stands ingericht met onder andere schoonheidsspecialisten, fysicisten, nagelstylisten en kappers. Dus de mensen die worden vanavond helemaal mooi glamour opgemaakt. Oh, fantastisch. Ja. Wat leuk, jong. Je meent voor iets, je doet wel mij, je wil wat voor de baan? Ja. Dat hadden we meteen. Ja. Toen ik met jou in contact kwam en Team Gotcha Friesland, dacht ik van nou, dit is zo'n mooi goed doel. Ja. We doen mee. Nou, ik vind het fantastisch. En Rijn nog mee minuten nog. Succes, jong. Hoe laat begint het, Jonna? Vanavond om 7 uur komen de mensen allemaal binnen. Tot ongeveer 8:30. En 8:30 begint het avondprogramma. Tot 11:30. Ja. Goed. Ik met jou, wat voor masker neemt u, jong? Ik ga je masker nodig, Willem. Ah, dat is ook weer hartstikke leuk. Een knappe vent, hoor, jongen. Ja. Een knappe vrouw, links van die. Ja, wat wil je nog? Ja. Ik vloer er helemaal van op. Goed zo. Komt er nog meer de komende weekend? Ja, wij hebben nog een gala-diner eind mei. En dan is het, juist er 3 weken, is het ik al Sofie. Dan is het 6 juni en moeten we die berg op. Dus er is net zo volle meter aan. Het geld is bijna binnen, voor u. Begint volgen. Maar ik ken natuurlijk meer bij, hè, altijd. Het is voor het goede doel. Dus. Ja, neem even heel snel het adres. Internet? Internetadres bedoeld. www.teamgotcha.nl. Er is meer informatie te vinden, dus daar kennen ze terug. Succes. Willem, bedankt. Sjouke, bedankt. Marijke, bedankt. Succes, jong, bij de hele beauty, Jonna. Dat komt wel goed. En tot de volgende keer. Hoi. Tot de volgende keer, dankjewel. Oké, dankjewel. Goed, ik sta op van de bank en dan ren ik terug de grote studio heen. En er staat er nog maar liefst een 8-koppige band klaar. En ben ik zo blij dat ze er is. Janes, bist u een beetje de baas van de band? Ja. Ja, streng? Nee. Ja, dat is al een strenge mensen. De komst van origine dan wordt Wennesteen Ljout. Hast een prachtige soulband. Je bent al een tijdje bezig. De praten we straks nog wel even over hoe het al je zit. Zullen we eerst even live noemen dan? Ja. Hoe heet het? Earth. Janes, live in Noorderwing.
love the way the dirt is in my hands. I love the feeling, the smell as I throw it back into the earth. The earth, it's a cycle. It goes round and round. It goes back and forth. It goes left to right, like you, like me, like us, like we. The earth, it's a cycle. It goes round and round. It goes back and forth. It goes left to right, like you, like me, like us, like we. I love today. I love the way the dirt is in my hands. I love the feeling, the smell as I throw it back into the earth. I love today. I love the way the dirt is in my hands. I love the feeling, the smell as I throw it back into the earth. It touches me, it appeals me, it disgusts me, it hurts me. I like it so rough, so cold, and yet so warm. In my dreams, I feel it melting down. I feel it climb inside of me. It becomes a part of me. That's why I love today. I love the feeling, the smell as I throw it back into the earth. I love today. I love the way the dirt is in my hands. I love the feeling, the smell as I throw it back into the earth. Today, I love the way the dirt is in my hands. I love the feeling, the smell as I throw it back into the earth. Ja, jongens, muziekliefhebber, daar word je toch wel heel erg blied van. Janesh. Het is bijna ondoenlijk, maar ik kan nog even de band voorstellen. Ja, zeker. Dat is Ella. Hoi Ella. Jong. Hoi, Ella speelt trompet en die zingt ermee. Dat is onze vandaag fantastische invaller. Katrines Herma. Ja, inderdaad. Ja. Ik ken hem. Ja, achter dat is Paul Rome, zou ik zeggen. Oh, Paul Bergman, sorry. Ja, die is ongeveer elke maand de gast, maar dan wij mijn oren band. Ja, dus Theo, de bassist. Dag Theo, hoi. Michel, Johnny en Ronaldo Kaya. Te gek dat je hem er binnen en het klinkt echt fantastisch. Bedoel, lekker hingen? Straks nog Twanhoes? Ja.
Deal. Doen we. Hartstikke mooi. Janesh dus, live bij ons hier in Noorderwind. Tussen Vrede Mickey. Ging ik terug naar twee gasten die krijg wat verderop zitten. Hier achter de vleugel door had een gitaar. De ene heet Marius de Boer. En Mirjam, zit ik altijd maar van Twarres. Ja. Dat is haast Mirjam een soort achternaam worden. Hè? Mirjam Twarres. Ik vind het prima. Het klinkt wel leuk, toch? Ja, toch? Leuk dat je er binnen. Jon, 20 juni, dan zul je hem een rockopera zien in Poppodium Romein. Normaal gesproken mijn gruttere bezetting, hè? Ja, een grotere bezetting inderdaad. En dus nu met z'n tweeën. Het is wel spannend, moet ik eerlijk zeggen. Maar dat komt hartstikke goed. Ja, ik ren nog even terug naar Maris, want de rockopera heet Zwart Langs Me. Straks het verhaal, Maris, want Bart Kingma is hier en die had er ook nog bij mij. Dus het hele verhaal doen we nog wel even. Maar heel in het kwart, wat voor verhaal is dit zo'n rockopera? Want volgens mij komt het uit Frankrijk, wij, hè? Ja, het is een Frans drama wat zich zo'n goed zien en Elina afspelen had. Maar een Franse rock-punkband en een hele beroemde filmster. En dat roen helemaal verkeerd aan, maar het is bepaald een heel fascinerend verhaal. Ideaal voor een machtige rockopera. Ja, nou goed, 29 juni is het al je live te zien in Poppodium Romein. Je hebt jou de preview, nemen we dat op zich goed fris. Maar horen we even een heel lied met je beiden. Hoe groot is de groep eigenlijk die het doet daar? Ja, er zijn 8 muzikanten en een acteur, dus het is een hele happening. Dus nou een hele liedse setting, maar de rockopera zelf is heel uitgebreid met al die muzikanten. Ja. Nou, ik ben blij dat je al vast Prielke Dwaan wollen hier bij ons. Hoe heet het nummer of het stuk, hoe mag ik het nemen? Dat nummer wat we nou doen, dat heet Dien Eigen Stier. Maris en Mirjam. In het lachende lucht. En in het zwart van het skaat. Als er eerst door het smel. Deel in paard. We hadden het altijd in zicht. En we zwaaien naar die ster. Die eigen ster. Mijn nacht geen ene. Waarom komst du mij daar? Als die zijne verdeelst, elke hier wil het haar. Weet het ik niet verjet, ik wil mij daar. Nooit die ster. Die eigen ster. Voor altijd in de loft. Planeten die boegje. Ik al woont zij wat oors. Wij houden de ziel. Liet ze spuien of luidje. Du bist de baas op die ster. Die eigen ster. Ongelotten de willen. Onder kracht van de dromen. En onder draven verlangst. Het ideaal dat ons bindt. Onder passie het vuur. En onder lucht. En onder die ster. Die
Applaus voor Mirjam en Marius. Straks net waan praten we net alleen over de rockopera, maar krijgen we er nog een nummer uit. Dus wat dat onbelangrijk, blijf lekker hingen. Waar je terug mee, Jong, Marit Schifvaart die zit in IJsmeer, want die is van de organisatie van dit. Ja, maakt hij ook een songfestival nemen? Ja, Ja, eigenlijk wel. wel. Ja, we zijn helemaal in de sfeer met Anouk op dit stuit, hè? ja, hartstikke actueel, hè? Ja, straks net waan praten we nog wel even over alles wat er nog gebeurd is. Dit 2 juni is nevens mij de finale en de voorrondes binnen West, hè? Ja, we hebben verleden week de vaarrondes gewoon. 2 stiks, 2 middies. Geweldige middies gewoon. En daar hebben we 12 finalisten uitgezocht. Ja. Nou, die spelen de komende weekend al jaar in Noorderwien live. Joert, hebben we de eerste 3 finalisten. Even streng, hoe wie het peilde hier? Nevens de jury wie het peil heel goed. Wie het hegerik als 2 lijn. Dus daar hou ik mij al vast. Ja, nou, dat leef ik op het publiek thuis hoor. In ieder geval, de komende weekend dus de finale. Daar alle finalisten en de winnaar komt ook nog te spelen hier. Dus Ja, wis. maak er een mooi feestje van. Ja. Straks meer. Oes Jong, maar we beginnen eerst naar die een van die deelnemers daar. En dat is Laura Jorritsma. Die zit achter een enorme grote vleugel. Laura, welk nummer is er aan? Angel bij mijn site, alleen nou heet het Engel. Oh, ik ben heel benieuwd. Live in Noorderwien. Eltsenien, zieke dient zijn leven. Nee, wat goed en nee, wat zuiver is. En ik loop, als du dat ontvangst. Het vreeg het strijd, maar jou die wissig is het weer een engel in mijn leven. Ik zocht de hemel in mijn eigen stil. In mijn ziel ben ik net meer alleenig, want ik weet, ik kan engel aan mijn hoofd. Lang verlien, dacht ik dat kind niet worden. Ik te keren mij een engel die kans in het juiste was hoe je dan wezen. Om te zien, werd ik mij dwande beer. Is het weer een engel in mijn leven? Ik zocht de hemel in die eigen stil. In mijn ziel ben ik net meer alleenig, want ik weet, ik kan engel aan mijn hoofd. Is het weer een engel in mijn leven? Ik zocht de hemel in die eigen stil. In mijn ziel ben ik net meer alleenig, want ik weet, ik kan engel dicht bij mij. Ja, wauw. Jong talent, Laura Jorritsma. Ze zit in de finale van Jong. Ze komt uit Snitswij. En dit wie een nummer van Doon, volgens mij, hè? Ja, klopt. Had de organisatie dat voor u uitzocht, zodat bij die grote wedstrijd net zoals de Voice, of mocht ze hem zelf uitkiezen? Ik heb het nummer zelf uitgekozen. Oh, fantastisch. Ja. Was dat dus echt zo'n mooie vleugel?
Nou, jammer genoeg niet. Alleen een piano, maar dat is goed genoeg. Ja. Pro optreden, goed sparren? Ja, Of gewoon stellen? precies. Ja, Ja. neem zo'n streek maar mij. Hey, fantastisch. Ik vond het echt pikkenvelwerk. Nou, straks meer jong finalisten. Meer jong talent dus hier in de studio. En meer optredens natuurlijk van een heel soort mensen. 2 primeurs. Ach, we hadden lekker druk. Blauw en hing op deze vrede mee bij Noorderwien Live. We zijn er nog gewoon te jou roeren. En denk nog even naar hoe die top 3. Je kunt mailen naar nw@omroepfriesland.nl. Graag in verband met Luilak. Het gaat hoe sliep, dreamen of de slipkamer. Nou, ik daag hem graag uit. nw@omroepfriesland.nl. We beginnen op het van 2 uur. Daarna ben wij er weer. Graag en dadelijks.